je gauw naar dit verhaal. Zuurtjes pruwen. Cornelia komt met een tas vol boodschapppen de kamer in. Wat hast je kocht, Cornelia? Heeft ik wat lekkers voor u meegenomen? Cornelia helpt een poeder met zuurtjes uit de tas. Oh, je kleurde zuurtjes. Zo, Oh, lekkere zuurtjes. Oh, Cornelia, mij weer er een van haar? nee, dat kan het. Dit is een cadeautje van Jan en Joe, voor haar Jiddy. Oh, ik zal eerst de boodschappen opraden en dan zie ik een papiertje om een poeder met zuurtjes in te doen. Oh, dan wordt het een mooi pakje. Cornelia leidt de poeder op de tafeldel. De orenboodschappen brengt ze naar de keuken. Romke en Tomke staan bij de tafel en sjoggen naar de poeder met lekkere zuurtjes. Wat een mooie zuurtjes, hè, Tomke? Zoen zich lekker wezen? Ik denk het wel. Hoeveel kleuren zullen erin zitten? Ik zie rode, gele, oranje, bruine en groen. Wat voor kleur zou het lekkerste wezen? Ik denk van de bruine. Die smaakt je vast naar hoenderbrokjes. Ha, nee, wacht. Net naar hoenderbrokjes. Ik denk dat ze naar chocolade smaakt je. Ik denk van net. Nou, ik denk van wel. Of zullen we dan prillen wat gelijk had? Nou, of ik? Oké, dat doen we. Eerst de poeder hier, meidje. Wel voorzichtig, hè? Jan en Joe had cadeautje maar net steken. Tomke helpt het klamke van de poeder. Ja. Nou kinder goed bij de zuurtjes. Hij pakt er een bruin zuurtje uit. Ik wil lekker hier prillen. Ja, je, zei het ken ik net. Haast hem. Tomke grabbelt in de poeder en ziet het er nog een bruin zuurtje uit. Tegelijk truwen ze het in de moelen. Ze sopje er een skofklop. Ik prio. Chocolade. Ik lekker gelijk. Wat lekker. Ik denk dat de rode zuurtjes lekkerder binnen. Zullen we die ook eens pruwen? Ik weet net of Cornelia dat wel leien wil. Dan doen we ze gewoon in de poeder en dan zit ze er niet van. Oké. Ze helje de bruine zuurtjes uit de moelen en doen ze weer bij de oren in de poeder. Dan helpt Romke de twee rede snoepjes uit. Weer sopjes even op de zuurtjes. Oh, je boy. Deze vind ik lekker. Ja, heerlijk. Maar die gele dan, die ligt ook heel lekker. Zullen we ze alle jaar pruwen? Dan weten wij wat voor kleur het lekkerste is. Oké. De rede zuurtjes komen weer uit de moelen. Tomke krijgt nou twee geel. En als ze die preun ha, zie ik Tomke de green uit de poeder. En ze matten de oranje zuurtjes ook nog pruwen. Ik vind de reden... Ja, ik vind de reden het allerlekkerst. Ik vind de green het lekkerst. Maar dan jaren ze Cornelia aankomt. Oh, Cornelia komt er om Romke. Koude zuurtjes in de poeder. Cornelia, mij net zien dat we erom zitten. Nou. Romke en Tomke troeven gouden zuurtjes in de poeder. En Tomke doet het klamke er weer omheen. Krek op het tiet. Want Cornelia komt de kamer in. Zo, hier is een mooi stukje papier. Daar kunnen de zuurtjes zien. Hé, wat zit dat klampje gek om die poeder? Het lijkt het wel dat er hier bewijst had. Ga je hem erom zitten, Romke en Tomke? Ja. Ja, we wonen de zuurtjes even besjen. Het is ook een mooie kleurtjes. De green met lekkerst. Hé. Hoe wist u dat, Romke? Jim had ze toch net stiekem preun, hè? Cornelia schudt Romke en Tomke aan. Tomke krijgt een rode kleur. Romke schudt heel verlegen. Ik zeg het al. Oh, wat ben je dikke boeven. Nou, laat ze alleen maar even
jakkes nog een ta. Je had de zuurtjes in een molenhoorn en toen weer in een poeder die in. Dat is vies. Ja, dan ken ik ze net meer van Jan en Joejan. Oh, wat sneu. Nou krijgt Jan en Joen net een cadeautje. Oh, hoe maakt dat nou? Een naaicadeautje voor haar keerpje. Een springtouw. Huh? Dat wil ze graag. Een springtouw? Oh, dat is ik nog een volle moer cadeau. Maar wat maken we dan met die poeder met zuurtjes? Oh, die willen wij wel haar. Hè, Romke? Wij vinden die zuurtjes net vies. Nee, zullen we ze dadelijk maar opeten, Cornelia? Ja, lekker. Nee, dat maakt me net. Ja, maar goed, dit is toch zo? Had je hem te volle zuurtjes eten, dan hoef je hem geen eten meer. Nou, dat maakt al. Nou, oké. Joh, dan maar een bak vol brokjes. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.